Ik heet jullie van harte welkom bij deze afscheidsdienst van Kitty's Kilo's. Dikke mensen hebben dubbel pijn. Ook bij het vrijen zit er van alles in de weg. Ik ben dus laatst begonnen met een nieuwe cursus tot voedings- en lifestyle coach. Is er iemand echt gelukkig in een dik lichaam? 18 jaar met het middelbaar klaar, maar een BMI van 17 vindt ze veel te zwaar. Ze zoekt naar medicatie, pijnst over een operatie. Moet al kotsen van alleen denken aan eten zwaar. Ik wil... Kind, wat is er gewoon uit? Ik slaap me slank, ik slaap me